Bakkedal, det hele gamle Danmark. Og det er fra jer selv. Hej, jeg hedder Mads Juncker. Jeg kommer fra Danmark, bor i Maastricht og har spillet i Holland 3,5 år og har en svensk kæreste. Ik moet even vertalen, denk ik, naar de Nederlandse taal. We zijn toch op deze zender Nederlands. Ik ben Mads Juncker, ik kom uit Denemarken. Ik voetbal bij Rode nu, woon in Maastricht. Zit in Nederland 3,5 jaar. Heb een vriendin uit Zweden. Ik heb een vader en een moeder. Ik heb een oudere broer. Ik heb op school gezeten, erg lang. Ik heb mijn gymnasium afgemaakt. Heb op de universiteit gezeten, een jaar. En ja, ik heb gevoetbal zeg maar vanaf mijn 15e, 16e voor de eerst echt serieus. Dus en daarvoor heb ik gehandbald en getennis. Dus ik heb sociologie gestudeerd en nou ja, na het eerste jaar heb ik afgemaakt. Kreeg ik toen een aanbieding van de beste wisse, zeg maar, van FC Noord-Holland, een club daar. Om fulltime weer te gaan voetballen. Ik heb van tevoren wel 2 keer bij een profclub gezeten. En ik dacht een beetje van nou, toen was ik 21 denk ik, 22. Dat het wel de laatste kans was om echt probeer door te breken met voetbal. En ja goed, dat probeer ik die kans te nemen. En ja, 1,5 jaar later zat ik hier in Nederland op een goede contract bij Vitesse. Dus op zich was het een goede keuze geweest. Maar ja, ik mis nog steeds af en toe wel die universiteitsleven. En ja, die hele wereld is gewoon heel wat anders als je in de voetbalreis zit in plaats van die studiewereld. Maar ja, dat is nu een keuze geweest. En ben ik ook wel blij met deze keuze, ja. Wie is de Mads Juncker? Ja, dat is een goede vraag. Ik ben op zich wel een sociale jongen, denk ik. Redelijk ambitieus. Als ik zeg, is voetbal niet mijn hele leven, maar als je op het veld staat ben ik wel serieus, ja. En ja, verder wel heel sociaal. Ik hou van mensen om me heen te hebben. En redelijk gretig naar weten, zeg maar, naar heel veel van wiskunde en alles wat ik kan vinden van quizjes. En ja, ik lees veel boeken en dat soort dingen. Dus dat is een beetje die persoon, denk ik. En ik hou heel graag van spelletjes. Dus ik denk als je aan mijn vrienden vraagt, dan komen ze heel vaak langs om spelletjes te doen bij mij. En dan, ja, dat is een beetje die persoon dat ik ben. Ik kan wel mijn Deense boter niet krijgen in de supermarkt, dus je moet wel van Nederlandse dingen kopen. En ja, verder is het wel weinig dat ik mist. Het ligt 800 kilometer weg, dus over een uur vliegen ben ik in Kopenhagen, dus dat valt best wel mee. Het vreemdste in Nederland dat ik tegengekomen ben is de saunas. Dat heb je in Denemarken echt niet. Mensen allemaal naakt rondlopen en zo. En ik weet ook dat we na een paar maanden met de elftal gingen naar zo'n sauna voor een gezellige dag. En ja, ik wist niet wat wij tegenkwam, maar wat me overkwam. Maar ja, dat was wel een leuke ervaring, zeg maar. Maar verder zit er weinig verschil tussen Denemarken en Nederland. Ja, mijn jeugdidool was Marco Laudrup. En ik heb wel onder hem getraind toen ik bij Brøndby speelde, 1,5 jaar. Dus dat was wel een heel grote ervaring toen. En ja, hij is altijd, ik denk voor jullie Nederlanders, de Johan Cruyff is de Michael Laudrup bij ons. Nou, ik een beetje van als ik qua goals tussen 8 en 12 zou kunnen maken, is dat wel op zich wel prima. En maak ik 7 en we worden 8 van de competitie is ook wel prima, zeg maar. Maar gewoon dat ik voor mezelf heel veel wedstrijden ga spelen. Ik heb afgelopen seizoen wat minder gespeeld bij Vitesse. En dat blijft ook de leukste om je wedstrijd te spelen. Dus hopelijk kan ik gewoon hier een basisplaats veroveren en veel voetbal toekomen. Ik blijf gewoon zo elke jaar dat als je een goede groep hebt, dat je meer punten uithaalt. Dat heb je al jaren gezien, ook afgelopen seizoen bij NAC bijvoorbeeld. Hun staat gewoon bovenaan bijna van die subtoppers, omdat ze een goede groep hebben. En ik denk dat ook wel hier wat ik gezien heb afgelopen maand, dat iedereen veel dichter bij elkaar is gekomen dan wat ik gehoord heb van afgelopen seizoen. En hopelijk zou er wel een punt of 6, 7 misschien kunnen betekenen. En, nou ja, ik doe ook wel mijn ding erbij, zeg maar iedereen gaat een steentje bijdragen. En dat hopelijk kan er wel een verschil maken van een punt of 4, 5.